Brian van Neerwijk heeft hier de sterkste zat en gaat als eerste hier die bocht doorkomen mijn kant op en neemt er maar twee mannen met zich mee van boren. En we zien daar het dreamteam. Ik denk dat dat Erik Peters is op dit moment op die tweede plek. Van Langveld zit daar ook nog bij en wat dachten we natuurlijk van een Ralf van den Broek. Komt daar ook nog achteraan, vooralsnog is het van Neerwijk daar vooraan gedaan door van de man van het dreamteam. En dat is Peters van Doorn nog steeds op die derde positie. Maar daar komt die aanval over van Langveld. Van Langveld gaat dat nog wel proberen denk ik. Ik schat zo in of hij dat wel gaat proberen. Gaat hij dat doen? Gaat hij niet doen? Het gaat waarschijnlijk om die tweede positie hangen. De winst is in ieder geval voor Brian van Neerwijk.